Koningsdag in Venray. SVOC 01 pakt tweede titel. Het is vandaag 28 april. Dit is het PLMA-journaal. Koningsdag in Venray kan de boeken in als een gezellig en druk bezochte dag. De feestdag startte in de ochtend met de traditionele kindermarkt. Kinderen van alle leeftijden hadden zich op het Schouwburgplein met hun speelgoed verzameld om een nieuwe gelukkige eigenaar hiervoor te vinden. En heb je al veel verkocht? Ja, redelijk veel. Gezellig met vrienden ook, dus het gaat snel. En met hoeveel staan jullie hier? Met 3, dus straks de prijs tot 3 delen. Ja, wel een beetje. En met wie sta jij hier? Met mijn broertje, met mijn zusje en met mijn vader. We hebben knuffels verkocht, we hebben een schaaltje verkocht en nog veel meer. Ja, vooral decoratie en speelgoed. Ja, de grote fiets, maar dat was eigenlijk niet de bedoeling om die verkocht. Daar hebben ze gewoon heel veel voor geboden. Ja, hè? Ja. En met het zakcentje dat de kinderen hadden verdiend, konden ze natuurlijk ook weer nieuwe spulletjes voor zichzelf uitzoeken. Maar mama die wist ook niet zeker of ik nog iets uit mocht kiezen. Oh, en wat zou je graag uit willen kiezen dan? Iets van prinsessen of... Ja, dat en zo. Ook dit jaar maken de kinderen kans op de titel van fraaiste ondernemerke. Ieder had zijn eigen tactiek om deze prijs te winnen. Ja. En denken jullie ook ondernemerke van het jaar te kunnen worden? Nee, ik denk het niet. Nee. Waarom niet? Nou, ik heb niet echt iets met, met ondernemen, dus ik denk het niet. En jij wel? Heb je goede verkoopskills? Ja, ik denk het wel. Dus met jou gaat het wel goed komen? Ja? Dan help je je zus gewoon mee? Ja, eigenlijk elke keer als ik iets wil zeggen, komt zij ervoor. Denken jullie ook dat jullie kans maken op de titel ondernemerke van het jaar? Het zou best kunnen. We hebben al heel veel spullen verkocht voor ook redelijk wel een prijsje. En ik denk dat het ook wel lukt, want de meeste mensen, want het is ook een hele lange deken en er staan echt heel veel spullen. Dus je hebt echt snel iets te verkopen. Denk je ook dat jij kans maakt op titel van het fraaiste ondernemerke? Dat weet ik niet. Weet je niet, je bent gewoon lekker aan het verkopen hier. Ja. Denk jij dat jij misschien het fraaiste ondernemerke zou kunnen worden? Ja. En weet je ook waarom? Nee. Niet iedereen verkocht zijn speelgoed. Verschillende kinderen waren erg creatief geweest om op een andere manier een zakcentje te verdienen. En Silke, ik hoor hier dat jij hier een heel mooi Wilhelmus aan het spelen bent. Ja. Heb je daar lang op geoefend? Niet zo lang. Niet zo lang? Ben jij gewoon een natuurtalent? Ja. Nou, ik had met een paar vrienden een stunt bedacht voor de Koninginnenmarkt, waarbij we eieren op ons laten gooien. En ja, het is wel leuk en we verdienen er ook nog wat aan. En heb je al veel verdiend? Ja, we hebben 40 eieren gekocht en we hebben ze bijna allemaal verkocht. En hoeveel mensen hebben er al eieren op jou gegooid? De meeste mensen doen gewoon 1 ei per persoon, dus rond de 30, met z'n allen hebben we ongeveer 30 eieren op ons gekregen. Nieuw dit jaar was de fotowedstrijd die het Oranje Comité in samenwerking met Venray Bloeit had georganiseerd. Bij de Schouwburg stond een echte troon waar jong en oud samen met de Venrayse mascotte Vibi op de foto konden gaan. Ondertussen werden in het gemeentehuis alle gedecoreerden ontvangen. Aansluitend bracht de Koninklijke Harmonie Euterpe voor het bordes van het gemeentehuis een obade aan de gedecoreerden.
de eigen tafeltennishal in Venray pakten de tafeltennissers van Red Stars door een 7-3 zege op JCV de titel in de Eerste Divisie B. Doordat naast de concurrent Skilla 2 won van VVV, moesten de Venraynaren 6 punten in de wacht slepen om het eerste kampioenschap voor Red Stars binnen te halen. We zijn een aantal keren tweede geweest in het verleden. Afgelopen 30 jaar terugkijkende, nou voor de eerste keer eerste, dus dat is toch wel een unicum. Hoe voelt dat? Nou, is toch wel bijzonder, moet ik zeggen. Ja, ik ben er wel blij mee, ja. De titel betekent niet dat Red Stars rechtstreeks promoveert naar de Eredivisie. De team van het Eredivisie speelt tegen de winnaar van een van de Eerste Divisie pools en aan de andere kant ook. En daar de winnaars die spelen dan tegen elkaar voor één plek in de Eredivisie. En dus, hoe is jullie kans in die vierkant? Ja, theoretisch hebben we 1/4 kans, heet het dan. Het zijn allemaal teams die we kennen wel. En het zijn allemaal jongens waar we in het verleden wel eens een keer van gewonnen hebben. Maar je moet wel zo ver zijn om te zeggen dat die in principe op papier gewoon beter zijn. Er is natuurlijk een niveauverschil tussen de Eerste en Eredivisie. Ja, dit zijn natuurlijk allemaal mensen die spelen echt 4-5 keer in de week tafeltennis. En daar komen wij samen aan, denk ik. Nee, maar daar halen we niet. Dus dan is het gewoon leuk om een keer mee te maken en dan is het jaar erop, of het half jaar erop zitten we weer in de Eerste Divisie. Voor invaller Tom Thijssen was dit niet het enige feestje van dit weekend. Ook het tweede team, waarin Thijssen normaal uitkomt, eindigde bovenaan de lijst. Eigen team kampioen, na echt 6 jaar of zo eindelijk een keer kampioen. En dat je vandaag 2 partijtjes mee mag pakken, dat is natuurlijk super. Je hebt toch een klein beetje bij kunnen dragen aan het kampioenschap ook van Heerenveen. Volgend jaar vaste man aan de eerste? Ja, volgend jaar misschien nog net iets te vroeg, maar wellicht over een paar seizoentjes. Ja. De korfbalsters van SVOC 01 pakten zondag de titel in de overgangsklasse A door de naaste concurrent DOT op eigen veld met 15-9 te verslaan. In een spannende korfbalkraker beslisten de gasten in de slotfase het duel tegen de moe gestreden thuisploeg. Met nog 2 duels voor de boeg mochten de tricolores zondag al de champagne ontkurken en de bloemen en felicitaties in ontvangst nemen. Ja, heerlijk. Als oplading zo van nou hebben we alles gehaald wat er te halen valt. En meteen de dubbel. Ja, we waren in de zaal fantastisch bezig. En toen hebben we afgesproken van dan moet je hem in het veld doortrekken. Het is echt grandioos. Ik had het niet verwacht dit seizoen. In de eerste helft gaven beide ploegen elkaar geen duimbreed toe. Zij gingen met een 12-11 stand in het voordeel van DOT rusten. In de tweede helft ging het ook lange tijd gelijk op, waarna SVOC 01 op basis van vechtlust en kwaliteit aan het langste eind trok. Coach Edwin Griesheimer, bezig aan het eerste seizoen bij SVOC 01, kon na afloop zijn geluk niet op. Maar er werd ook alvast vooruitgeblikt op volgend jaar. Laten we volgend jaar de hoofdklasse wel rustig bekijken. En, we zien het wel. We kunnen in ieder geval groeien en volgens mij kunnen we op hoofdklasseniveau in ieder geval mee. Maar niet te hoge verwachtingen, want dan ik moet het toch een beetje temperen. De selectie blijft bijna onveranderd. Het zal er met een paar aanpassingen iets anders uit gaan zien. Eline Nabbe die gaat stoppen. Verder gaat iedereen van ons door. En we hebben Marloes Cox, die speelt nu bij Oxalis. Die woont in Oerlo en die komt bij SVC Korfbal. Dus dat is wel een hele fijne aanvulling voor de selectie. En verder weten we nog niet of er een aanvulling komt. Staat de platte kar klaar in Oerlo Kastraai? Nou, de DJ in ieder geval. En de kantine is open en de platte kar, dat weten we nog niet. Ik hoop het. Het zou wel leuk zijn een keertje. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht koelt het af tot het vriespunt en blijft het onbewolkt. Gedurende de dag blijft het droog en stijgt het kwik naar zo'n 15 graden. 'S Avonds is er kans op bewolking en regenbuien. Ik wens u nog een fijne avond en tot de volgende keer.